Hoi, Hoi, vandaag zijn we in Ísafjörður. en we gaan vandaag met een boot op walvissafari en we hopen dat we veel walvissen zullen zien. De kade van de cruisehaven in Ísafjörður is niet groot genoeg voor ons schip de Celebrity Silhouette. Daarom worden we in Ísafjörður met tenders aan wal gebracht. De reddingsboten van het schip worden gebruikt als tenders. Vooraf moet je aan boord een tenderticket halen. Op het ticket staat een nummer en tijd. Zodra je nummer wordt omgeroepen kan je aansluiten in de rij om met de tender aan wal te gaan. Voor de terugweg heb je geen ticket nodig. Het is best nog even varen van het schip naar de haven van Ísafjörður, maar in zo'n mooie omgeving is dat zeker geen straf. Als je de gelegenheid hebt en het weer werkt een beetje mee, dan zouden we zeker buiten gaan zitten bij de tender. Binnen zit je met veel mensen op een kluitje en heb je geen uitzicht. Zorg dat je goed gekleed bent, want het kan nog behoorlijk koud zijn in juni in Ísafjörður. Bij ons was het rond de 5 graden. Als welkom in Ísafjörður doen deze meiden een paar radslagen, erg grappig. We mogen vandaag meevaren met de chauffeur. We hadden vooraf een walvissafari met een ripboot geboekt via Westtours. Maar deze werd helaas tijdens de cruise geannuleerd vanwege motorproblemen. Doordat ik wifi aan boord had, kon deze excursie op tijd omgeboekt worden naar een walvissafari met een gewone boot. Nou ja, gewoon. Deze is ook behoorlijk snel, dat gaan jullie nog wel zien. Ísafjörður wordt ook wel de hoofdstad van de Westfjord genoemd. Met het schip de chauffeur varen we door het Skutulsfjörður het Ísafjörðurfjord in. Ísafjörður betekent vrij vertaald IJsfjorddiep. Het is het grootste fjord van de IJslandse regio Vestfirðir, de Westfjorden. En het heeft een lengte van ongeveer 75 kilometer. We varen ook nog langs ons cruiseschip de Celebrity Silhouette. Tijd voor een selfie. In een fjord kan je in principe allerlei soorten wilde dieren tegenkomen. Er zijn een groot aantal soorten vogels, waaronder de alk, de zeekoet en natuurlijk de papegaaiduiker. En je kan er zeehonden, dolfijnen, walvissen en soms zelfs orka's tegenkomen. We hopen deze trip walvissen tegen te komen, het liefst een hele grote die voor ons neus het water uitspringt en een bommetje maakt. Regelmatig zie je een groepje vogels laag over het water vliegen. Je moet goed kijken om te kunnen zien dat het papegaaiduikers zijn. De kapitein is samen met zijn team druk op zoek naar walvissen. Ondertussen genieten we van de prachtige omgeving. Ook al zouden we geen walvissen zien, dan is de boottocht nog steeds een aanrader. Het is hier namelijk erg mooi. Ik heb in ieder geval weer een paar foto's kunnen maken. Hier zijn er een paar. We zijn alweer op de terugweg. Ondanks we geen walvissen hebben gezien, was het een geweldige beleving. Of zouden we dan toch nog een walvis te zien krijgen? Yes, daar is die. Wat een prachtig beest. Wist je dat er meer dan 20 soorten walvissen rond IJsland voorkomen? Dit betreft een bultrug. Ze danken hun naam aan de bult die zijn kleine rugvin draagt. Walvissen zijn zoogdieren en geen vissen. Ze moeten daarom boven water komen om adem te halen. Om vervolgens weer in de diepte te duiken. Volwassen mannetjes kunnen 14 meter lang worden en de vrouwtjes zelfs 16 meter. Omdat we pas aan het eind van onze trip walvissen zien en niemand op tijd terug hoeft te zijn, vaart de chauffeur hier nog wat langer door. We vonden het al een prachtige tocht, maar nu we de walvissen hebben gezien is het helemaal geweldig. Hierbij nog een paar foto's die ik van de walvissen heb gemaakt. Nu gaan we toch maar terug naar de haven. In de verte zien we de Celebrity Silhouette al liggen. Het is een prachtig schip.
Helaas wordt met deze beelden ook pijnlijk duidelijk dat cruiseschepen vervuilend zijn. Hopelijk komen ze snel met een oplossing om het cruisen een stuk schoner te maken. Want dit is voor ons toch wel de meest fantastische manier van vakantie vieren. Het is een brouwerij. Ja, die gaat een biertje nemen. Ramon en ik gaan lunchen bij Dogan Brugges. Dogan Brugges is een klein familiebedrijf dat in oktober 2017 in Isefjordur is opgericht. Uitsluitend met het doel lokaal ambachtelijk bier te maken. We nemen de bierproeverij en nemen op advies van de barman de volgende smaken. Van links naar rechts: Dranky Amber Ale, Dianji IPA, Shumar Puki, dat is met rabarber, en Suan 6 IPA, dat is met de smaak mango milkshake. Naast de bierproeverij nemen we nog de fish and chips, oftewel Fiskur of Franska. Dit is de beste fish and chip die we ooit hebben gegeten. Na de lunch lopen we verder naar het oudste gedeelte van de stad, genaamd Nebstikapsteder. Ik hoop dat ik het goed uitspreek. Het gebouw met het torentje is Turnhusi, het torenhuis, uit 1784. Dit gebouw is nu onderdeel van het Maritiem Museum. Vroeger was het Turnhusi een magazijn. Handelaars vestigden zich vanaf 1569 in Isefjordur, dat in de 16e eeuw werd aangesloten bij de Hanze. Isefjordur heeft een beschutte haven en werd het belangrijkste handelspunt van IJsland, vooral voor de Denen. Links zie je Turnhusi en daarnaast zie je het zwart geschilderde gebouw met witte kozijnen. Dat is Kramboe uit 1757. Dit was vroeger een pakhuis en is nu een woonhuis. Rechts naast Kramboe zie je het steenoude gebouw met zwarte dak. Dit is Turnhusi uit 1781. Turnhusi is nu een visrestaurant. We lopen verder het plaatsje Isefjordur in. Die leuk gekleurde huisjes geven de plaats een zomerse sfeer, ook al is het nog steeds behoorlijk koud. Ook dit plein is behoorlijk kleurig gemaakt met de regenboog op de grond. Je ziet de regenbogen in meerdere IJslandse steden. Google maar eens op Rainbow Street Iceland. Rechts zie je een gebouw met de tekst Boekladan. Dit betekent boekenlading en dit is dan ook heel toepasselijk een boekenwinkel. Op de achtergrond de Isefjordur Kerkje. Hier nog een paar foto's die ik in Isefjordur heb gemaakt. Het dagje Isefjordur zit er weer op. Vond je dit filmpje leuk? Geef ons dan een duimpje alsjeblieft. Als je de volledige cruise wilt zien, klik dan op de link in de omschrijving of op de link aan het einde van onze video. In onze cruisevideo's laten we onze ervaring aan boord zien en onze belevenissen aan de wal. Wil je nog meer leuke filmpjes zien? Kijk dan eens op ons kanaal Dutch Travel Couple. Bedankt voor het kijken en we hopen je snel te zien in een van onze andere video's. Doei!